Welkom. In de volgende tutorial gaan we een IKEA clip modelleren. Dit is een super goede product om de uitdagingen rondom het modelleren van het spuitgietproduct een beetje onder de knieën te krijgen. Het is de bedoeling dat we gaan niet van nul beginnen. Dus er zijn een aantal bestanden op de modulepagina. Ik ga hier klikken. Hier zijn we op de modulepagina. Ga je naar studieprogramma KWA30. Als je naar beneden scrolt, dan vind je hier SolidWorks en een IKEA Clip link. Als je hierop klikt, dan kan je een zipfile downloaden. En als je de zipfile uitpakt, dan vind je daar twee bestanden in. Je kunt de twee bestanden openen. De ene heet IKEA Clip Main Features. En zie je eigenlijk de tooling is van wat we in deze tutorial gaan leren. En hier zie je dat we gaan beginnen met een basis extrusie van de basisvorm. En dan worden features toegevoegd, zoals hier een klikvingertje. En worden drafts toegevoegd, iets in de features, waardoor de kanten een lossingshoek krijgen, zodat ze spuitgietbaar worden. En zo gaan we verder met het toevoegen van de details voor de filmscharnier daar. En als we daarmee klaar zijn, eigenlijk, dan gaan we de bovenkant openvouwen. In die vorm wordt het product gespuitgiet en in de andere vorm gemodelleerd. En ook gebruikt. En dan komen nog een paar extra features toegevoegd. En dit is ongeveer het eindresultaat. Ja, hier zijn er nog extra gaten en ribben en alles en nog wat. We hebben niet alle details tot de allerlaatste uitgewerkt. De bedoeling is hier om de basis gewoon goed te leren. Dan gaan we terug naar een ander bestand. Dit heet IKEA Clip Start. En dit is waar we mee aan de slag gaan. Dus de andere is om de resultaten te bekijken en te checken als je eventueel ergens vastloopt. Hier zie je dat eigenlijk liggen er een paar schetsen klaar. En die ziet er simpel uit, maar zijn best ingewikkelde schetsen. Al de eerste sketch, wat hier al in het bos is verwerkt, dan zie je dat het is aardig wat, relations en maten aanhangen. En het is niet de bedoeling is om oefenen om ingewikkelde sketchen uit te tekenen. Dus heb ik dit ook al klaargemaakt. We gaan aan de slag met het toevoegen van de spuitgiet gerelateerde features, ja. Ik heb iets verwijderd van het was een beetje al te ver. Dus dit is de vorm hoe jullie dat bestand vinden. En dan een eerste stap zien jullie hier een contour voor een clickfinger. En dat ga ik meteen selecteren. En hier kunnen we een extrude feature aan uitvoeren. De breedte wordt 5 mm en het wordt een midplane extrusie. Zo, ja. En mesh result moet aangevinkt worden, wordt dat meteen toegevoegd aan de body die je aanraakt. Oké. Okay. Ja. En hier hebben we dan een clickfinger gecreëerd. Ja. Dus bij spuitgieten is het probleem met dit soort vormpjes. Dat dit is een tegenlossende onderdeel. En hier zou dan de bovenkant van de matrijs lopen. En hier dan de onderkant van de matrijs. En in de bovenkant hebben we een stakje die zou blijven haken. Ja? Dus dit zou je een bewegende schuif of iets in de matrijs moeten bouwen om dit mogelijk te maken. Ja? Als je dat een alternatieve oplossing is, wat ook een voorwaarde is van jullie ontwerp om een doorvorming te gebruiken. En een doorvorming betekent dat onder het gebied van, dus dit is de tegenlossende oppervlak, maken we een gat in het product. En dan ga ik laten zien weer aan de andere kant. Dan gaan we hier terug scrollen. Dus we gaan hier een
gat in maken, eigenlijk. En met alle toegevoegde draften ziet het eigenlijk zo eruit. Dus hier komt een gat. En die gat is waar de onderkant van de matrijs doorsteekt en ondersteunt die tegenlossende stuk. Ja? Dus op die manier heb je geen schuif nodig, want dit wordt eigenlijk komt tegen de bovenkant van de ondermatrijs aan. Wat hier de nadeel is, dat in de open gebieden hier, van de gat, dan gaat de binnenkant en de buitenkant van de matrijs tegen elkaar aanlopen. Ja? En normaal ziet altijd de kunststof tussen de boven- en onderkant van de matrijs. En daardoor heb je geen slijtage. Maar hier heb je staal op staal en dat is wel een probleem. Ja? Dus daarom eigenlijk, wat hier gecreëerd moet worden, is dat die stuk die door de onderkant heen steekt, die moet 5 tot 7 graden lossing hebben. Dus dat betekent dat hier ja, deze opening, daar en daar, moet overal minimaal 5 tot 7 graden schuin lopen. Ja? En die zorgt ervoor dat hier het doorstekende stuk gaat soepel glijden in de bovenkant. Nou, dan gaan we met de top terug naar de andere kant. En dat betekent dat hier moet ik een stuk wegsnijden. Ja? Dit is de enige sketch wat niet vooraf aangemaakt is, om een beetje in onze hersens te branden hoe we die 7 graden lossing moeten creëren. En dan gaan we naar de front plane en klikken we op insert sketch, dus with the sketch in the forearm plane. En dan mogen we meteen vanaf de voorkant kijken naar het model. We gaan die tegenlossende stukje met een convert entity feature, dat vind je in, ook insert features, convert entities, of ligt het ergens anders? Hier vind je dat, bij sketch staat het inderdaad, het is niet een model feature. Maar kun je hier ook snel toetsen toevoegen. Als je hier rechtermaus op klikt, dan kan je extra toolbars toevoegen. Hup. En dan heb je dit ook kant-en-klaar, dan moet je niet alleen maar in de command manager werken. Ja? Nou, dus klikken we op convert entities, selecteren we die randje, edge. Oké. Okay. En vanaf hier gaan we een horizontale lijn tekenen. Een verticale lijn. En weer een horizontale lijn. Een lijn die net niet verticaal is, zoiets. En dan gaan we terug naar het begin. Ja? En de andere relations. Is handig om niet alles in één keer op de goede plek neer te willen zetten. Want hier gaat hij overal allerlei ongewenste relations toevoegen. Dus op die manier kan je een beetje voorzichtig werken. Ja, dit krijgt hier een coincident. Als ik hier naartoe breng, wordt het meteen coincident. Ja, en dan kunnen we hier heen en weer bewegen. Dit wordt horizontaal, verticaal. En hier gaan we een lossingshoek maken door het toevoegen van die dimension hier tussen die en die 7 graden. Ja, dit gaat lopen tot en met waar de kunststof begint, en dat is de punt dat hier waar de onderkant van de matrijs, waar dit voor eigenlijk de vorm van de doorvorming van de onderkant van de matrijs, hier zie je dat het gaat door de kunststof heen, en hier heb je eigenlijk maar 2 graden lossing, aan 2 graden lossing al genoeg. Klikken we hier, daar, oké, momentje. Dus als we hier de 92 graden doen, dan dit wordt precies 2 graden lossing, zie je. En zo gaat het verder. En moeten we hier nog een maat toevoegen? Dat wordt deze maat. En dit wordt dan, laten we zeggen, 8 mm of zo. Ja, dit is alleen om te zorgen dat we geen losse blauwe schetslijnen hebben. Want elke schets moet in een correct ontwerp volledig gedefinieerd worden. En dan zie je dat als alles lijnen zwart zijn. Ja. Wat nog een goede vraag kan zijn, als je goed kijkt, de 7 graden hebben we vanaf hier gemeten. En eigenlijk dit zou je vanaf de verticale lijn moeten meten. Want dit is eigenlijk ook rond de 7 graden, dit is bij elkaar bijna 14 of zo. De reden dat we dat vanaf hier meten, dat ik wilde ook aanhouden, de ontwerp van IKEA. Hier heb ik
die mate vanaf hier tot de opening van de gat wat daar gaat ontstaan gemeten. En dat was zoveel. Dus daarom meten we vanaf hier, omdat ja, bij IKEA de ontwerp is zo. En zoals ik zei, meer dan 7 graden is altijd goed. Ja, dus normaal zou je kan nog hier en make this version driven. En niet bepalende, maar een afgeleide dimensie toevoegen. Dus zie je eigenlijk van de verticale is het nu 14 graden. En dat is eigenlijk meer dan ruim genoeg voor de doorvorming. Oké, dan gaan we de sketch een beetje hier afsluiten. En dat doen we. Heb ik hier een beetje. Oké. En maken we een extruded cut. En dit wordt ook een midplane extrusie, maar deze keer 10 mm. Ja? Zo, iets groter. Want we moeten ruimte hebben voor die drafts die we later gaan toevoegen. Ja? Oké. Okay. En dan hebben we een stukje voor de doorvorming gemaakt. Vanaf hier gaan we dan verder. Als volgende stap hebben we hier een split line, heb ik ingetekend. En daarmee gaan we hier onze model in tweeën snijden. En ik ga gaandeweg uitleggen waarom het nodig is. Ja? Dan klik ik hier op de split line. Dit is een sketch, die kleine lijntje. Dan zet je insert features en hier beneden vind je split. Ja? Dit staat niet tussen de meest gebruikte features vaak. Maar hier vind je dat zeker in de menu, split. En split is een aparte feature waar normaal als je klikt op een feature, dan zie je meteen iets gebeuren. Maar hier zie je geen overzicht, dus moet je eerst selecteren de body die je wil snijden. Eventueel, nou dan pak ik die body. Of kunnen we al bodies ook gebruiken. En dan klikken we cut bodies, ja. En je ziet dat hier ontstaan dan 3 bodies als ik de cut ga uitvoeren. En daarna moet je ook nog selecteren 1, 2, 3. Dat ik alle 3 wil bewaren. Ja, als je dat niet selecteert, dan verdwijnen bodies. Van deze split feature wordt ook gebruikt om bepaalde stukken van je model weg te snijden. Ja? En omdat die schets ging alleen maar dit stuk doorsnijden, dan zie je dat hier ontstaat 2 stukken. En waarom is het belangrijk? Eigenlijk omdat vanaf hier hebben we een andere lossing nodig dan daar. Want deze hier, dit komt hier, loopt dan straks door die deellijn van de onderkant en van de bovenkant van de matrijs. En dit komt in de bovenkant en deze kant in de onderkant. Ja? Nou, laten we beginnen dan met het toevoegen van drafts. Dus eerst ga ik draft toevoegen aan de onderkant. En de draft werkt met deze knopje. Of kan je ook hierboven vinden draft. En dan selecteer je een oppervlak die haakst op die draftrichting ligt. Dus als ik een schuine kanten wil, dat is eigenlijk parallel met de deellijn van deze vlak van die matrijs. Oké, okay. Dus dit noemen ze als direction of pull. Ja? En dan selecteer ik links, dit wordt de ene draft surface, en rechts, die twee oppervlakken wil ik schuin hebben. Ja? Hier kun je de hoek aangeven, dat wordt nu 2 graden. En de pijl gaat laten zien welke kant de draft wordt uitgevoerd. In die kant wordt het scherm die kant. En dat betekent beneden uit de uithaalop. Ik wil de draftrichting dat het die kant steeds de wanden bij elkaar lopen. Ja? Dus de eerste face is vanaf waar de draft begint. En dit zijn de oppervlakken die in de richting van de pijl schuin gaan lopen. Ja? Ik klik op en dan zie je, naar de voorkant gekeken, dat het loopt een beetje bij elkaar, ja? Nou, je zou zeggen, dan gaan we dit ook uitvoeren aan de bovenkant. En als ik dat doe, selecteer ik die vlak weer. Vanaf hier, en dan links en rechts. En 2 graden, en de pijl deze keer naar boven. En hup, klik ik daarop. En dat ziet er ook heel mooi uit, ja? Nou, wat je ook ziet, dat hier is een ongewenste situatie ontstaan eigenlijk. Want draft is gemeten vanaf hier. Dus vanaf hier loopt de vlak die kant op. En daardoor deze lijn, als je ziet, is korter dan die. Ja? En hier wil ik tussen modelleren later de filmschanier.
Dat betekent dat hier krijg ik een heel moeilijke situatie om een film te gaan neermaken die steeds breder en breder en breder wordt en hier aansluit. En dat is ook niet zo in de voorbeeld. Dus de traf moet eigenlijk anders gecreëerd worden. Ga ik hier meteen met een delete verwijderen. Ja? En de traf zou vanaf hier moeten lopen. Dus, want dan blijft die lijn precies hetzelfde en in die kant schuin. Ja? Nou, hoe doe je dat? Deze kant is bol. Nou, waarom is het bol? Als je goed kijkt naar de clip, dan ga je daarmee iets een zakje knijpen. En die heeft een verende druk, weer een kracht, eigenlijk op die clip, waardoor die gaat terugweren. En die bolling is bedoeld dat die kracht tegen te werken, dus je hebt meer knijpkracht in het midden. Ja? Maar daarom kunnen we niet gebruiken dit voor een draft, want dit is niet een vlak. En voor draft moet je altijd een vlak gebruiken. De oplossing is dat we gaan hier een reference plane maken. En dat kijk ik hier kijken, inzet reference plane. Of als ik boven ga kijken, waar vind ik ook alweer? Een beetje hier. Reference geometry. En dan plane. En dan selecteer ik als referentie de onderkant. En eigenlijk wil ik een parallel plane maken hiermee. En dan klik ik hier op dit puntje. Ja, dat is een beetje moeilijk te selecteren, maar je moet echt punt klikken. En dan heb je daar een vlak. Ja? Als je ergens verkeerd klikt, dan kan alles en nog wat gebeuren. De beste is om te skippen en opnieuw beginnen. Want om weg te selecteren en dingen ja, die je hebt al geselecteerd, dan kan het ingewikkeld zijn. Dan ga je weer andere dingen aanklikken wat je niet wil. Dus de beste is om één keer proberen goed te doen. Als niet, dan van nu opnieuw beginnen. Oké. Okay. Nou, hebben we dan nu deze plane. Plane 1. En dan klik je weer op draft. En gaan we die gebruiken als basis van de draft. Selecteren we de linker en rechterkant van het product. En de pijl, dat kan je hiermee aansturen als ik het niet heb gezegd. Kijk, hier kan je omhoog, omlaag switchen. Die moet omhoog. En dan klik je op oké. Okay. Ja. Ga ik even die plane verbergen. Hide. Er zitten veel dingen daar. En nu zie je dat het de draft is hier begonnen. Dus de lengte van die lijn is precies gelijk aan de lengte van die lijn. En dat betekent dat het wordt gemakkelijker om hier de films gaan hier te modelleren. Ja? Nou, dan kan je zeggen dat maar dan het eigenlijk hier die kant, zie je, die steekt een beetje uit. Want hier loopt de vlak door. En dat klopt, en dat is ook zo in het echte model. Dit zijn de kleine details eigenlijk wat je vaak tegenkomt als je met drafts werkt. En bij spuitgietproducten, maar als je dat gewoon een beetje op een slimme manier bedenkt, dan vallen deze imperfecties eigenlijk, geometrische imperfecties, niet op. Maar als product is het nog steeds een perfect product. Of sowieso perfecter dan de andere oplossing zou zijn. Ja, nou, dan gaan we verder aan de overkant. Ik ga even kijken wat de volgende feature zou moeten zijn. En ja, dan hebben we hier twee drafts toegevoegd, onder en boven. En dan gaan we verder hier met drafts aan de binnenkant, aan de buitenkant, aan de onderkant. En nog die draft daar. Ja, oké. Okay. Duidelijk. Dus wat we gaan nu doen is dat we willen hier een draft geven aan die vlakken. Ja? En omdat dit is de doorvorming, dit moet ook een draft hebben van 7 graden. Ja. Yep. En de referentievlak, of die direction of pull zoals ze noemen, dat wordt nog steeds dit. Want dit is eigenlijk precies dezelfde hoogte zoals die D-lijn. Het is zo gemodelleerd. Selecteren we die 2. En de hoek wordt hier nu 7 graden. En dat is een beetje een vervelende eigenschap of niet vervelende eigenschap? Nee. De pijl moet omhoog, want ik wil dat het deze kant bij elkaar loopt. Dus 7 graden blijft daar. Klikken we op. Oh nee, dat was de vervelende eigenschap. Als je binnenkanten selecteert, dan geldt de pull direction omhoog, andersom. Dus eigenlijk gaan we hier, de pijl moet is een binnenkant en niet een buitenkant. Hier de buitenkant zou wel de goede kant lopen, maar de binnenkant niet. Dan moeten we de pijl omdraaien. Die gaat naar beneden en nu wordt het mooi 7 graden.
En ja, dan hier aan de buitenkant gaan we nog een keer die vlak selecteren aan de buitenkant. Nu met de pijl naar boven mag gaan. Deze 7 graden uitvoeren. Hup. En dan hebben we daar een mooie vorm. Ja? En wat we willen eigenlijk is die lijn hier zo weer een lossing moeten hebben. Dit is de onderkant van de matrijs. En hier zou je zeggen, nou hier is weer 2 graden genoeg. Maar omdat die vlak, ja, die loopt daardoor, en de doorvorming, het is heel moeilijk om hier iets te maken wat vanaf hier overgaat naar 7 graden. Dus het is van 2. Dus vrijwel onmogelijk. Dus eigenlijk moeten we hier, selecteren we die vlak, draft, die kanten aanklikken. En de pijl gaat weer omhoog, hoop ik het. 7 graden apply. En nee, omlaag, excuses. Nou, die moet naar beneden. Oké. Okay. Dus dit moet zo gelijk doorlopen. Ja? En dan hier komt heel duidelijk doorvorming met 7 graden lossing doorheen. Ja, ik zie nu hier iets. Nu valt het op dat we, toen we deze cut-extrusie hebben gemaakt, hebben we hier een stukje per ongeluk weggesneden. Want die sketch profile die liep zo, zien jullie. En dat is niet gewenst. In praktijk wordt het in open staat gespuit hier, dus dit staat opengevouwd. Maar bij modelleren zie je dat die lijn is daar een probleem. Wat je kan doen tegenaan, dat je klikt met recht max knop edit feature. En bij feature scope, hier zie je dat er 2 bodies zijn geselecteerd die meegaan in deze feature. Als je de bovenkant wegklikt, dan blijft alleen maar de onderkant een deelnemer van de feature, dus de bovenkant wordt niet gesneden. Ja, klik ik hier op cut extrude en dan zie je dat het is weer mooi en netjes. Nou, dat is zover helemaal goed. Dus hebben we hier de drafts en daar de drafts. Nou, hoe gaan we verder? SOLIDWORKS heeft een heel mooie functie, dat heeft draftanalyse, dat we even kunnen checken hoe ver we staan in de toevoeging van drafts. Dat is insert en dan, dat is niet insert, dat ligt ergens anders. Oh, hier, evaluate, en dan klikken we hier. Curvature, Zebra Stripe en ergens hier weer draft analyses. Als je hierop klikt, dan kan we analyseren hoe de draften zijn. Ja? Je moet de richting aangeven hoe de matrijzen aan elkaar koppelen. Dat wordt de richting van de draft. En je moet de lossingshoek aangeven. Ja? Je ziet nu dat bijvoorbeeld deze bepaalde vlakken die meer dan 3 graden lossing hebben. Dit is de standaard, staat dat 3 graden. En dan geeft hij aan met groen aan de vlakken die lossend zijn ten aanzichte van die 3 graden criteria. En hij zegt, requires, dat is een positief draft, is groen voor de bovenkant. Negatief draft is rood, dat zie je heel mooi. En hier staat requires draft, die zijn oppervlakken die nog niet schuin genoeg zijn, ja. Maar dat komt omdat de criteria zijn 3 graden. Ik ga dit veranderen naar 2 graden. Hup. En dan is het meteen duidelijk. Dan zie je ook hier die drafts inderdaad die we hebben toegevoegd. Die we dan ook nu krijgen ze nog een kleurtje. En zover is de hoofdvorm. Ja, zonder wangdieters en zo. Prima lossen. Maar dan kijk ik hiernaar en zeg ik. Hey, ho. Hier is nog een klein stukje. Die we nog niet hebben behandeld. En die moet inderdaad ook een lossen krijgen van 3 graden. Ja. Wat mooi is met draftanalyse, kan je ook hier klikken en dan kan je verder mee in draftanalyse werken zelfs. Dan klik je hier draft en nu gaan we deze vlak als pool direction gebruiken. Ja, en als oppervlak wordt die en die oppervlak geselecteerd. En we hebben gewerkt met 7 graden. Ja, dan hebben we daar 2 graden zijn ook genoeg. De pijl moet wel omhoog. Dan klikken we oké. Okay. Up, en dan zie je dat die stuk loopt nu ook schuin daar. En dat betekent dat het is nu ook groen geworden. Ja? Dus onze basisvorm is prachtig, mooi en lossend.
Ja, nu gaan we even klikken op draftanalyse. Daarmee kan je uitschakelen, want heel vaak om dingen te selecteren is een beetje moeilijk, want ja, dan heb je een beetje te veel kleuren op elkaar. Vanaf hier gaan we dan verder met het modelleren en dan doen we hier die overgang naar de filmschermier. Eerst nog even dit stukje, omdat hebben we nu al die drafts toegevoegd in beide richtingen. Kan nu aan elkaar vastgemaakt worden en dat doe je met Insert, Feature, Combine. Ja, en dan kan je selecteren de twee bodies die je wil samensmelten. Klik je Add. Hop. Nou, dat is hier prachtig gedaan. Ja? En als volgende selecteren we die sketch vanaf links, de verankering filmscharnier. En klikken we op Extrude. Ja? Als je op die manier doet, heeft het voordeel dat je kan makkelijk in één keer bij de contouren extruderen. En in plaats van blind kun je hier up to vertex selecteren. En dan selecteren we dit D-puntje. En dan moet een tweede direction ook aangezet worden. En daar ook up to vertex. Ja, het is een beetje moeilijk om dat puntje te selecteren, maar als je een beetje handig bent, dan lukt het wel. En dan met rechtstreeks masker ook masker kan je meteen toevoegen. En zie je dat hier de overgang is ontstaan. Ja, dan ga ik even hier de sketch een beetje te verbergen. Want het is een beetje te veel daar. En wat je ziet hier is dat dit loopt schuin en dit niet. Dus heb je hier een beetje fout in de oppervlak. Ja, dus een beetje naar het stukje. En je zou ook kunnen extruderen tot surface, maar het punt is dat dan die stuk hier loopt schuin en daar stuk die andere kant schuin, dus daarom zou het heel moeilijk zijn om de bocht te modelleren. En om dat op te lossen gaan we eigenlijk op die manier maken zoals nu, en achteraf aan het einde, vertrouw me, we hebben een goede oplossing, gaan we die stukjes met een draft corrigeren. Ja? Nou, wat we nu moeten doen is dat we hebben hier nog de filmscharnier closed, ja. En dat kunnen we ook extruderen. En dan selecteren we weer up to vertex hier. Direction 2. Up to vertex daar. Prachtig. En deze keer moeten we de merge uitzetten, want we willen de bovenkant loshouden, anders kunnen we dat niet openvouwen. Helaas, SolidWorks kan niet flexibel onderdelen bewegen die flexibel zijn. Klikken we OK. Dus dit wordt de bocht eigenlijk hier, als je klikt, wordt een losse body. Ja? Maar dit is eigenlijk een soort van cake feature. Want we gaan dit nooit niet zo produceren, maar in opengevouwen staat. Ja? Waarom we deze feature hebben gedaan eigenlijk, de feature is niet zo belangrijk, maar de sketch wel. Ja? Dus ik wil weten eigenlijk hoe ver, hoe deze sketch moet eruit zien. In de opengevouwen staat. Ja? En dat doe je zo dat ik modelleer de sketch in de binnengevouwen staat. Ja? En je moet voorstellen dat de kunststof hier aan de binnenkant, als je fout gaat krimpen, aan de buitenkant uittrekken. En daarom heb je een probleem dat de in- en uitgevouwen, de lengte van het product, wordt niet gelijk. Ja? Maar wat wij meten, dat in het midden ergens, in ieder geval als je materialen op dezelfde manier reageren op rekken dan samendrukken, dan heb je een neutrale lijn, of een neutrale as noemen ze dat. Dat is hier, en die blijft even lang in die richting dan in de andere. Nou, ik heb die neutrale lengte van deze bocht opgemeten, en heb ik hier een andere bocht gemaakt met dezelfde lengte. En de wanddikte daar omheen gemodelleerd. En op die manier kan ik zeker weten dat dit in uitgevonden stand wordt gespuitgiet. Wanneer ik het invouw, dat is precies uitkomt zoals het moet. Ja? Nou, en dan gaan we hier dan een extrusie maken van de filmscharnier open. Wordt geëxtrudeerd en dat kan naar puntje dit en naar puntje direction 2 aanzetten en direction 2 puntje dat. Oké, okay. Ja, heel mooi. En dit keer kan het merge result wel staan, want we gaan alles samenvoegen in die richting. Yep. Oké, okay. Ja, dan zie je dat hier nu mooi doorloopt, ja. En nu komt de grote truc en dat betekent dat we gaan de bovenkant bewegen naar die punt. Want die sluit daar aan en gaan we omvouwen. En dan wordt dit hier allemaal een prachtige
opengevouwde model. Ja? Nou, hoe doen we dat? Dan eigenlijk heb je een feature, inset feature, wordt niet vaak gebruikt, dus dat ook hier in de lijn, move copy. En bij de move copy kan je een body selecteren, dan klik ik hier op die body. En dit kan ik bijvoorbeeld bewegen of zo, of draaien. Ja? Dit heeft twee modussen, de ene heet constraint mode. In dit geval kan je, deze mode was de translate rotate mode. Ja? En als je klikt, dit is de switch, de constraint modus. Dat betekent dat je gaat niet hoek en afstanden aangeven hoe je dat moet bewegen. Maar je kan met een soort van mates werken. Dus als ik klik hier heb op de fucking mate settings. Dan kan ik hier selecteren, ik wil bijvoorbeeld dit puntje. Dat werkt eigenlijk nog simpeler dan een mate in een assembly. Want je moet niet alles alle richtingen meten. Ik wil dit puntje pakken, maar het is ontzettend moeilijk. Nou, nu is het gelukt. En die puntje daar. Oké. Okay. En dan zie je dat die vliegt in die positie. Ja? En ik klik oké. Okay. En dan staat het heel mooi daar. Ja? En nu moet ik het omdraaien. En dan doen we weer inzet features. Move copy, selecteer ik weer de body hierboven. En dit wordt dan deze keer niet een mate, want ik heb niets om te meten. Maar ga ik hier selecteren translate rotate. En hier heb je vakje translate, dat is om te bewegen. En de vakje rotate, of de gebied rotate. En hier kan je een as aangeven. Dus bij rotate geef je selecteer ik een as aangeven om te roteren. En dat wordt deze lijn. Oké. Okay. En maken we 180 graden van. Enter. Oké, okay. En je ziet dat het is prachtig opengevallen. Ja? Nou, in de volgende stap gaan we hier weer samenvoegen, want je ziet dat is, dit is een losse body en dat is een losse body. Inzet features combine, deze met die, en dan is add combine. Dus je kan ook subtract of common versies van maken. Maar dit wordt add en nu hebben we dan een mooie. Ja, hebben we hier nog de andere films geneerd, maar dat doen we even niet. En nu is het tijd om hier de mislukte oppervlakken een beetje te corrigeren. En dat kan je heel makkelijk, want in die ligt het precies die lijn ook in die lijn, in die hoogte. Dus als we een draft gaan uitvoeren, dit wordt de referentie pull direction en dit worden de twee draft faces. En de pijl naar beneden. En belangrijk, hier moet altijd 2 graden zijn. Want als je net bijvoorbeeld 7 graden hebt gedaan, dan staat nog de oude waarde daarin. Dus wat 2 graden. Klikken we OK. En als je alles goed hebt gedaan, dan hier verdwijnen de lijnen. En wordt een prachtig doorlopende oppervlak. Ja? Nou, dat is dan super mooi. Ja. Dan moeten we die nog, die onderdelen een beetje dunwandig maken. Hoe doen we dat? Gaan we kijken naar de andere kant. Ja, dan hebben we het allemaal gedaan. En hier kan die cut extrusion 1. En dat is dan hier een uitsnijding. Naar de onderkant. En die heeft een sketch. Daar. Als we kijken, dit is 2 mm vanaf de rand en 4 vanaf de einde. Ja, ik ben bang dat die sketch hier niet kant-en-klaar hebben we niet gemaakt. Ja, dat klopt, omdat die oppervlak bestond nog niet, ja. Dus gaan we hier selecteren die oppervlak. En inzet sketch. Yep, super. En dan gaan we hier een vierkant intekenen. En als je kijkt naar de posities, hier heb je ook een afstand, dan eigenlijk hier moeten we dimensies aanhouden van 2 mm vanaf hier. En 2 mm vanaf daar. En hier 2 mm vanaf die afronding. Ik wil niet vanaf de afronding, maar vanaf die punt van de afronding een beetje. En dan, wat hebben we nog hier? Vanaf die lijn wordt het eigenlijk 4 mm, als ik het me niet vergis. Hoe hier is weer iets verkeerd gegaan. 4 mm. Zo, ja. En dan hebben we hier daar ongeveer net die 2 mm die we nodig hebben, ja.
Dus dit is dan de contour die we willen uitsnijden. Klikken we OK. Ja. En dan nu doen we een extrude cut. Selecteren we die oppervlak. En dan kunnen we ook selecteren dat die cut willen we eigenlijk tot een afstand van 2 mm van die oppervlak. Ja? En dus in plaats van blind zeg je offset from surface. Ja? Tot een afstand van een oppervlak. En dat is die surface wordt het. Kan ik je afstand 2 mm aangeven. En dan gaat hij meteen insnijden dat het daar ook 2 mm wordt. Ja? En dit is een ondiepe cut, maar dan hoort ook een 2 graden draf erbij. En dat kan je achteraf ook toevoegen, maar in dit geval is het een simpele cut. En kunnen we ook hier meteen de draf meenemen. Je hebt ook ingebouwd draffunctie bij cut extrusions. Dan klikken we hier op. We hebben hier 2 graden. En klikken we OK. En dan zie je dat hier is een cut ontstaan. En als ik weer aanzet de draftanalyse, oppervlak wordt draftvlak dit, dan zie je dat het is daar heel mooi draft heeft. Ja? Oké. Okay. Gaan we draftanalyse uitzetten. En hier aan de overkant maken we hier een uitsnede. En gaan we kijken naar het voorbeeld. Ja? En hier. Zoals het hier gedaan is, dat je een kat aan de ene kant en een kat aan de andere kant. En of een toevoeging van een draft. Maar de cuts waren met een draft uitgevoerd volgens mij. Dus alleen maar, hoe hebben ze het gedaan? Nee, dat is het met zo'n sketch gemaakt. Dus achteraf in het binnen bleef deze ribbetje en die had een dikte, dus dit was 2 mm, dit was maar iets van 0,6 en daar moest nog een draft op, ja. Nou, waarom moest je de cut maken? Want het probleem is dat als je een shell wil toevoegen, dan krijg je een foutmelding, want dit loopt allemaal doorheen en hij wil de shell over de hele product heen trekken. En hier heb je ook een beetje die stukje, zo de shell dan zo moeten lopen en dat is een beetje ingewikkeld. En zo je foutmeldingen krijgen, ja. Dus ondertussen heb ik een nieuwe mogelijkheid ontdekt eigenlijk. Als je kijkt hier, ga ik shell toevoegen. Dan zeg ik 2 mm. Dan krijg je een foutmelding dat het niet kan. En dat komt omdat hier heb je een probleem op dit stuk. Maar wat we ook kunnen doen in plaats van de cut wat je daar hebt, dat is een simpele oplossing. Je zegt insert feature split where. Waar hebben we hier? Hebben we split. En dan selecteren we die vlak. Cut bodies. Dan houden we beide bodies. En goedkeuren. Ja? Dus heb ik dit in mijn losgekoppeld. En in dit geval, als ik de shell toevoeg, dan heeft hij niet meer en moeite mee. Met toevoeging van 2 mm shell. Ja, dat was wel een waarschuwing dat bepaalde radiussen kunnen verdwijnen. Bijvoorbeeld die radius heeft hij verzet met 2 mm en dat is verdwenen. Maar nu heb ik in één klap de twee vakjes daar gegenereerd. Ja? Nou, wat we nu nog hebben, hebben we hier een rib nodig. En ja, dat zullen we kunnen sketchen weer in de front plane. Hier zit sketch. Oké. En die kanten lopen een beetje uit elkaar. Dus het is handig om die. De control kan je twee selecteren tegelijkertijd. En die lijnen even met een convert entity over te nemen voor onze schets. En dan tekenen we aan de onderkant een lijn. En de bovenkant willen we ook die mooie bocht meenemen eigenlijk. Selecteren we die ook. Gaan we overnemen. Ja, dat die precies gelijk loopt. Heel mooi. Sluiten we de sketch af. En dan. Oh, daar hebben we een probleempje. We hebben hier die lijn niet goed op de goede plek vastgemaakt. Die moet daar naartoe. Excuses. Merge. Ja, daar is het wel goed gegaan. Oké. Okay. Nu hebben we een mooi gesloten sketch. Ja, en dan nu kunnen we een extrusie maken weer. And
En hier wordt weer, dit wordt nu 0,6 mm. Want hier is de bedoeling van deze reep, hebben we de regel toegepast. Dit komt uit op deze open vlak. En als het hier een dikke wand in zit, die dikke wand die zuigt een beetje materiaal van de bovenkant tijdens het krimpen. Dan zul je hier een diepere soort lijn zien. Dat is een duikje in het product. Als je die van de 0,6 mm maakt, of 0,6 keer die wand dichter maakt, of in ieder geval bij ons is het nog beter, want het was 2 mm. Maar bij de clip hebben we 0,6 mm gemaakt. Dus het is een veel dunnere wand, dan heb je daar geen last van. Je moet wel een midplane extrusie zijn, dat het symmetrisch is. Dus op die manier. Oké, ja. Zie je, dat is dan nu heel mooi gekregen. Dan zetten we de draftanalyse aan. En dan weer de oppervlak wordt dit. En dan zie je, dat is, alles is mooi hier, behalve die twee oppervlakken. Ja? En die twee oppervlakken moeten ook een draft krijgen. Nou, wat wel een beetje bijzonder is, dat die oppervlak was niet goed in een dichtgevouwen staat. Maar in deze staat, die oppervlak loopt precies door die punten heen. Vanaf hier tot en met daar. Dus om die draft nu te maken, kunnen we weer toepassen. En dan selecteren we dit als pool, oppervlak. En die twee worden de oppervlakken die we gebruiken. Pijl staat naar beneden, denk ik. We zien, en zeggen ze twee. Ja. En dan gaan we de analyse maken. En zien we dat ik de draft eigenlijk verkeerd heb toegepast. Daarom is de draftanalyse zo goed voor als je niet zo goed ziet. Die pijl moet omhoog. En nu is het ook allemaal groen geworden. Ja? Nou, dus dit zijn de basisfeatures van het product. Voor de oefeningen is het eigenlijk voldoende, want als je echt kijkt naar alle afrondingen, alle randjes en alles goed te krijgen, dan zullen we nog gewoon 1 of 2 uur verder kunnen gaan. Als iemand daar affiniteit voor heeft, dan als je de vishout clip hebt, dan kan je nog meer modelleren. Je kan ook terugscrollen bijvoorbeeld tot de ingevouwen staat. Dat is hier. En eventueel hier een stukje, dus de haakje modelleren aan deze kant, die dan daar gaat inklikken en dat zit dan hier vast. Dus hier zou nog een haakje moeten komen in het midden, zoiets zoals dit, alleen omgekeerd aan die kant. Ja, en een beetje veel groter. Ja, hier heb je ook nog 2 dunne gaten en 2 extra ribben die omhoog uitsteken. Dat zul je nog ook toe kunnen voegen. Ja? En al die afrondingen natuurlijk. Maar voor deze oefening, ja, het is complex genoeg. En heb je volgens mij heel goed geleerd hoe je zo'n product spuitgieten klaar kan maken ongeveer. Ja, 1 ding wat ik nog ben vergeten is het feature combine. Want we hebben het niet losgesneden voor de shell feature, maar dat kan nu weer terug. En dan klik je weer op add. En dan is het heel mooi klaar. Ja. Nou, veel succes iedereen. En gebruik die voorbeeldbestand als je eventueel nog ergens vastloopt.